Gisteren waren we heel vuur op, zijn we begonnen wat vanochtend doen, wat deden we lekker tegen.
Ja, daar is het van einde. Ja, die van Jokers die zien wel langzamer. Maar ik kom uiteindelijk toch wel voor ze moeten zien. Al duurt het lang. Ja. Hebben we nog de microfoon heen? De microfoon waar niet. Ik ben mooi om te zingen en ik zing en ik zing. Ah, super nummer. Weet je wat? Van nu doen we al het einde maar in het Engels. Dan moet je in de hit met de vriendschap. Vriendschap heeft de sterkste. Hartstikke bedankt. En natuurlijk route gedoet. Een nieuwe traditie van Melkies Band. Maar is wel de Steinstrot. Neem de microfoon. Dit was de eerste keer route gedoet. Morgen doen we het nog een keer. Dit was de generale repetitie. 7 uur is de overstijg. Is nog laat zat, begint in de bed.